Maar jongens, wat wint giet mij deze beker naar huis en wat verliest mat een dijlang in dit shirt rennen. Als ik even naar de boerlie mat, dan doe ik dat kuierend. Ga ik een bord skippen, dan doe ik dat op de fiets als met de auto. En gaan we op vakantie, dan gaan we echt wel eens met het vliegtuig. Zo zijn er allerlei verschillende manieren om van A naar B te komen. Maar dat wie jet iets voor oors. En daar, Laura en Willem, giet deze challenge door. In deze aflevering zul je hem ondervinden hoe het reizigen van de mensen door de jaren heen verloren is. Hier achter me ga je hem de route aanlezen. Je gaat dadelijk starten met de boot. Je loekt deze naar voren. Hij hem de vraag verkeerd, dan ga ik in het bootje. Daarna moet je hem een stukje kuieren. Ja, en dat betekent net draven, maar kuieren. En ja jongens, dan stiert er een hinder van hem klaar. Je mag je op het hinder. Leuk wel hè? Ja. Na het hinder moet je hem op de fiets. En als laatste in de auto. Maar let op, wel achteruit de finish door. Ja jongens, en de snelste, die wint. Oké Willem, hier komt de vraag. Waar reizigde de meeste jeder mee? De boot als het hinder? Maar het hinder. Het hinder weer de jaren dan de stoomboten. Dat is toch logisch? Of net? Ja, dat is het even zien. Wat? Oh, het is net goed. Het hinder. Nou, ik zou zeggen, weer lekker zitten. Ik ga lekker in de boot. Klaar voor de start. Go! Oh jeetje, dit gaat best wel snel. Nee. Ging je helemaal door de haren. Willem gaat echt plankgas, joh. Hoes. Oh jongens, dit is best wel spannend, want je moet zien hoe snel het gaat. We gaan gewoon golven. Oh jee. Oh jongens. Dit gaat mal. Ja, stap de tijd. Kun je hem vertellen? Het is zo zwierig als wat. En dan begint de race nog maar, hè? Wat wie vroeger de orennamen van de fiets? Wie dat de trapwiel of wie dat de hoge bie? Trapwiel of de hoge bie? Ja. Denk de hoge bie. Nu hoeft me net in het bootje. Ik bleed, doe bleed. Kom op, zet hem op. Let's go. Draaien. Hier, go. Ik vind de sprint zo snel niet. Goed erin. Draaien. 2, 1, stop. Ja. Wat is het zwier! Ik heb echt onderschat hoe zwier dit is. We komen bij het volgende onderdeel. Snel kuieren. Draaien. 2, 1, go. Stil, Wandely. Dus dan zeg ik op hem, die lange foto van mij. Die 91. We zijn best in de street gooien. Ik ren dus iedere week een uur zo hard mogelijk. Dus ik denk dat ik dit wel winnen kan. Mijn voeten nog een zeer en ik viel er niet vet in de huddenbollen. En Willem heeft natuurlijk super grutte passen. Dus ik weet het net. Hoes. Mastertje, daar gaat er. En yes. En dan kom ik gewoon bij het onderdeel waar ik het minste zin in heb. Op het hinder zitten. Hoeveel is je nou, Willem? Top. Go! Nou, daar gaat hij. Ik heb wel eens op een Shetland pony zitten, maar net op zo'n groot hinder. Ik voel me nou echt wel een beetje een cowboy. De gieter! Ja! Willem! En daar zit het hinderkleer. Maaike. En met Maaike win ik het, Jules. Want ik kan hinderrieden. Kom aan. Goed zo. Goed zo. Oh, nog niet 10 minuten voor de finish, Maaike. Goed zo. Supergoed! Woe! Zo, mooi naar het volgende onderdeel. Het fietsen. En het scheelt voor mij, want de accu is uit de fiets hellen en mijn eigen elektrische fiets houdt soms een storing aan. Dus dat betekent dat mijn fiets alles hetzelfde is als deze fiets. Aerodynamisch en zacht. Zo.
versnelling. Versnelling. Kom op maar! Stop! En het laatste onderdeel, achteruit rijden in de auto. Autorijden is mij maar een paplepel injitten. Ik ben hard een chauffeur, dus ik weet wel hoe ik mijn auto omgaan moet. Ja, daar komt er om, jongens. Hij gaat best wel vlot. Zie je kind het wel? Beste raast! Ja! Woehoe! En ik zit op start! Ja, wat zou ik ervan zeggen? De linkerbochten gaan wel goed. De rechterbochten, ja, ik heb zak in de benbrakken. Nou, ze had toch wel aardig gas, hoor. Ja, de beste! Veel makkelijker dan de bochten naar links. Hij patte dat dan, hè? Ik voel toch wel dat er steeds meer gas is, dus de trouwens is steeds meer. Ja, jongens, je had het supergoed in. Het weer een nek-on-nek race. Maar jongens, wat wint giet mij deze bekerhoers en wat verliest met een dijlang in dit shirt rennen. Het stiert nou 2-1. Dus dat houdt in, als Willem woen had, giest er joet al met deze bekerhoers. Oké, Laura, die tiert weer. Zo'n minuten en 41 seconden. Echt supergoed. Willem, die tiert weer zo'n minuten. En 28 seconden! De beker is van u! Hoppa! Dat gaat goed! Hey, succes met die shirtje, hè? Oh, wat lekker dit, zeg! Maar, hè, Laura, goed spelen, hè? Gefeliciteerd. Ja, ik heb dus verlen en dat betekent dat ik dus dit hele mooie shirt een dij aan met. Dan ben ik in de buurt van Willem, want we moeten uitzen naar een evenement voor Frieske docenten. Maar we hier ik uitspitsen dat we nog even naar de supermarkt moesten. Dus ja, ik zal hem maar zien. Ik met vanmiddag nog lesje aan. Op ziek naar Willem. Hey! Ik heb hem aan. Zijn net de mooiste foto gekozen, hè? Nee, ik ben blij dat je erop ziet. Wat zit er op de achterkant? Willem is de echte winnaar en ik net. Shit. Hey, shit. Ja, mooi. Oh, Ja, is het wat? Ja, het zit heel mooi. Kun je het wel goed lezen? Jawel, jawel. Let's go. Hoi. Dankjewel. Fijne dag. Iedereen reageert hartstikke positief. Ja, wat is dat? Bostik, maar zo'n knappe kop. Volgende keer weet ik echt net nog een keer. Wil iemand even voorlezen wat er achterop staat? We zijn wat van de zomer en niet meer van de winter. Ik heb er dus trek in slippen. Was oké. Het weer te dwan voor een dag. Maar ik ben blij dat hij nou eruit maakt. En dat ik morgen mijn eigen kleren aan maak. Op naar het volgende seizoen spul.